28 augustus in Bokrijk. Je kan met je favoriete Catnet-helden live aan het werk zien en ontmoeten. De Catnet Band, de Vijvers, Cadanza Together en Ghost Rockers. Kaartje brengt haar Catnet Junior vriendjes mee en er is een spectaculaire show van de Zoon van Adam. De Catnet Zomershow XL op 28 augustus in Bokrijk. Geniet nog meer van de zomer met Libelle. Libelle, graag leven, graag zien. Dokter. Zo tv. TV, dokter. Ik neem deel aan dit project omdat ik sinds 2 jaar werk in de India bezig ga, maar ik ben ook een immuunziekte, maar ik heb een lichaam echt van, ik ga de cellen met insuline aanmaken, aanvallen, waardoor